Ekran! Ekranen geef niet op, als wanneer waar. Ekran! En ik lood die aan met ons touwteranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom, lieve vriend. Welkom tot het programma Ekran. Dankzij dat u vandaag hier erbij bent. Voor die wat er radio aangemerkt hebben, of die wat op YouTube zijn, hebben een schöne tijd met ons. Met mij heb ik Isaac Hildebrand. Welkom hier. Muchas gracias voor het komen. Eerste Mal, niet zo? Het eerste Mal, ja. Sí, we zijn hier bij mijn ouderen in een spazierstoel. Dat is hier in Sommerfeld, Paraguay. En we allemaal vandaag over die leven zijn wel God die gevierd heeft. Ik geloof, zijn wij zijn immer wunderbar. En zo wie dat ook bij die heik een beetje hier. Wo komt het mal in die Jugendjahre, dat u een dag Jezus vingen deed, dat u die betieren kus? Dat wie zo. Ik word ook krank, word ik. Kom bij het hospital. Moest opereren, moest tonsils opereren. En dat wie einfach. Ik dacht dat we een paar jaar zijn en dan weer het alle eeuwen zijn. Maar dan weer het een week later. Dan kom ik fresh in het hospital neer, wegen dat we op te gaan. Dan moest ik fresh opereren. En daarna laat ik mijn mes uit. Ik had van, zoals de dokter zei, van 7 liter had ik maar een half liter gehouden. Okay. Also, wie ik mes uitgeblaad daarna. En dan daarna, toen was mir het mal klaar einfach dat ik niet onder God leven kan. En toen waren mij die 2 Bibelversen zeer wichtig. Deze wel? Die zijn in Galater 6, vers 8 en 9, wo dat zo zegt. Wer das sät, sein Fleisch te gefallen, wird von dem Fleisch verdorben ernten. Wer aber sät, den Jäs te gefallen, wird vom Jäs das ewige Leben ernten. Weil wir nicht meid worden, Gaude te tun, wils wann wir nicht mautlos worden, wo wir ernten, wann das erst Tiet dat ist. See, die Verse waren die da wichtig. Die Verse, das sind meine Lieblingsverse, das sind die Verse, was ich das erste Mal habe einfach in das Hort angenommen oder wirklich hätte können sperren, dass danach kann ich mich bekehren und von dann toen vond ik mijn vrede bij God. En toen vond ik vrede en van dan aan heb ik een ander leven geführt. Dat we niet immer voetsten, we dan zeer schwaar aanvangen, ik moet zeer zwak dan weer, maar te vangen kam je aan. Dat so scheint hier, dat wir vielleicht eine sehr schwere Stunde, wo die Betiere deed, aber ich stelle mir so vor, dann waren die Sünde dort alle leichter gemerkt haben, was der Weich wäre, nicht so? Ja, der Fall ein großer Stein von Hartweich. Sehr, sehr schön. So, du hast von der ersten Tag, bist du befreit, nicht so? Ich bin befreit mit Monika Haubrun. Wir haben ein Kind. Ein Kind. Ein sehr schmacker Junge, ich sag dir jetzt. Sie, und die sind nu wie lange befreit? 10 Jahre befreit. Als je eerst meerdere Jahre befreit werden, so ungefähr 4 Jahre, was fällt sie dann, oder was passiert dann? Als we 4 Jahre befreit werden, nou, we hadden, dann haben wir noch nicht hängen, nicht? Aber dann war ich auch krank. Ich fühlte hier Worte wie, was anreich, aber ich wusste noch nicht, was das wir. Dann einmal in Oben und Sender, als wir wieder spazieren fahren dann. Fühlte ich das all. Ich kann bloß sein, ich mehr gehen nicht. Und dann kommt ich am nächsten Sommer im Hospital näher. So, was wäre der Doktor dann mit dir? Die behauptet dann Fuß, dass wir Blinddarme sind, aber die wisten noch nicht nee, aber die dürfen fangen Fuß an zu operieren. Und dat wir dann, war nicht der Blinddarm, aber die haben auch den Blinddarm rausgenommen, aber dann fangen sie den großen Tumor. Sí. Als den Tumor ist getestet, was weißt du? Als der Tumor, als das Resultat erst hinterher wieder trägt, dann leiten sie an zweite, dann wäre durch 3 dokters, dan 3 nursen erbij.
Gerade so anziehen, eine Stunde, mir in der Früh. Und los dat eerst wat anderes en dan eenmaal. Ze willen dat eigenlijk ook gleich zijn, niet? Dat voelt zich zo. En valt het ook zeer schwer aan. Op eenmaal dan los dat dan ver wordt het weer. En terecht weer en dat het een zeer slechter weer. En ze wisten bloß niet wo bozig wordt, maar een slechter, zeer slechter terecht weer. Wo fällt sich dort der Tiere? Dat voelt zich niet goed. Dat voelt zich niet goed, wens bloß wenn de Nummer mal hier, dan voets kan ik dat aannemen, maar als ik eerst betrust dat weer zeer zwaar. En mij weer het nog licht, maar Monika heeft veel tronen gekast, dat een paar jaar vriend hier en dat nu recht aan kreeg. Maar ik zei voets dat ik wil God vertrouwen. God vertrouwen en niet opgeven. Dat schijnt te zijn wo je immer waren naar God komen. Maar wo wir deze ganze Geschichte met den Tratamienten, met wat het dan met de dokters wieder ging? Dus wie eerst dan, dat eerst mal alle analyses uitmaken en alles wieder testen daar. Dan waren ze dat we een darm kreeg. En dan behaupten de dokters, wir glaube ich drei Spezialisten Asunción. En dan behaupten ze dat einer schaut mich durch an, der andere schaut mich ook direct naar den. De behaupten dat we de beste Spezialisten voor die Ort kreeg wat ik had. Also fangen wir da an zu dokteren. Dann muss ich immer ans Chemie, wie oral kriegen. So, dort hast wie viele Jahre musst du dann Chemie einnehmen? Muss ich dort für 3,5 Jahre einnehmen. Und dann was einmal der Leber, was mit der Leber. Dann da ist einen Monat stoppen. Dann war sie das kommt bloß von der Chemie und dann direkt dann wieder. In Ganzenheit dann 4 Jahre und 2 Monate Chemie über. Wo fällt sich, dort ja verschiedene Chemie erst, wenn die Medizin gehen, den Kreef nicht so einmal so nicht anleiken, einmal so annehmen. In dem Fall wird das annehmen. Was fällt sich, wenn du diese Medizin annimmst? Als ich die erste Tag, die annahme, ich will in der Schule. Ich will Italienes leren. En ich nehme das bij de school, noem ik dat in. En dat ik niet moest vergeten, denk ik. Ik wil zo het meest aan de stand, maar ik wil zo het, je met het zwart verder doen. Zo sterker. Dat weer 500 milligram, dat zijn 5 pijl op eenmaal. Wow, en wat heeft God verjunt als eier voor die gemeente? Wat wil God voor die in deze tijd? God wil zeer goed, Emma. We hebben zeer veel gebed dat we kunnen Emma dat erreicht het met alles omgaan met de dokters, dat acteuren wat hij Emma ons recommenderen daar. En we hebben veel goede ervaren die tijd ook. We hebben veel goede stunden erleefd met God. God heeft ons. We zijn zo frappend geworden als een jong. Emma bewaard, Emma beschützt. Emma alles gekregen van mensen, Emma schreef. We horen seguro, we kan zeer veel schrijven daar. Niet Emma, we hebben mucho gekregen. Wow. En nu brauchst du al niet meer aannemen? Nou, ik heb nu meest 2 jaar waar ik heb abgeheerd met mijn chemie. En we zijn dan nu de laatste 2 jaar alle 6 maanden volgen naar São Paulo. En we doen moet ik dan allemaal alles testen maken, wens die behaupten dat in São Paulo de machine dat doen, dat hier kennen dat ook in Paraguay, maar dat staat 3-maal zo goed als hier. Dat moet eerst, wanneer de chemie abgeheerd heeft, nu 5 jaar kennen ze de mens vrij spreken van het schrift, dat het niet wat terugkomt. Maar dan spreken ze in vrij. We kunnen ze nog niet vrij spreken, maar de chances zijn allemaal
want eerst weer 20%, dat het kan terechtvallen, wens dat het een zeer sterker en slechter weer. En op nu is het al 10%, dat is het zeer. Zie, kijk lindo. Ik ga je zeggen, je hebt een zeer smakke jong, dat zit hier ook al. Een zeer smakke baby. En op je hand nach meer dingen gehad. Wat is daarmee passiert? Nou, we hadden eenmaal Monica, weet niet, broer. Die had eenmaal, van 5 maanden hebben we eenmaal een baby, maar dat leven niet. Dat is, dat we voor het stukje boeren. En dat we ook een zeer zware tijd, dat we ook terecht aan. Als ik met mijn chemie deed, also über dem verloren nach dat baby, eerst nach een jaar eind verheb van 1 maand en daarna eenmaal eind van 5 maanden. En nu... Dat rare blijft dan leven? Nu dat laatste, dat is dan leven blijven, ja. Dat wordt ook geboren van 6,5 maanden. Met 1 kilo en 360. En dan had zo had ik veel geruststanden. Maar ik had erleefd eens jaren voor 6 weken als een jong, 5 weken moest ik eerst eenmaal in Cuadora, in de broodmachine liggen. En dan eenmaal 7 euro en onderzoek dat hij moest zich het klima van het andere waren adopteren. En zo nu dat u niet meer jeden dag naar het hospital brukst en dat u immer weniger naar het hospital moet, die Körper is ook al veel sterker en alles. Aber wie vertelde je een beetje dat aan Anfang is die nodig gekregen had, dat die kreeg had, dat alle mensen in bezeker komen zullen. En dan later wordt dat weniger. En die had over welken Wunschstudie jas, wo ich muss sagen. Wo kannst du die Menschen sagen, wenn du irgendwer krank warst, oder wenn irgendwas mit so schwere zu tun hat, dass sie Menschen besiegen fahren? Wo kannst du die Menschen mit besiegen fahren? Ich würde Menschen besonders, der irgendwer krank ist, oder irgendein Freund hat, oder krank ist, dass die sich nicht zur Schuld fallen, dass die dann vielleicht, dass die Hand fahren, dat ik met hen reden, wens dat is zeer zwaar. Verkemels we aan wel aan dat de mensen vielleicht zullen een of vielleicht onderroepen, wat immer. Moed maken, dood einfach de mensen bezieken voor, wens die gebruiken dat. Die mensen gebruiken dat, wens dat is een zware nodig, maar dat moet dus hier dat. En dan hij had een 6 jaar bij hem geleefd en ik leefde in hem bij. En hij weet dat er ons zijn zoveel kranken, die gebruiken dat. De jonge mensen, want die hem weten, die zullen den voor bezieken. En voor onze toehoorders, wer immer dat is en wo immer der is, hast du irgendein Wort für einen jungen oder einen jungen Jugendlicher oder eine Mädel oder was, hast du irgendein besonderes Wort für den? Meld mir auch das Wort. Ja, ik würde junge mensen, die würde ik zeer moed maken, dat die zullen niet zo lang, eerstens niet zo lang leren, bij een hospital komen, om zich bekeren, niet, dat die niet bij toe komen, waar ik weer. Ik moest bij een hospital komen, weer zeer krank, en dat die zich niet zo lang leren, dat er het kunnen doen. En Jezus nu volgen, dat jetzt sehr scheinbar am Leben. Kevin, vielen Dank schon, Isaac, für dein Zeugnis, für die Geschichte, was du uns verteilt hast. Dann möchte ich dir als Familie auch ein frohes Leben wieder wünschen, auch mit den Jungen, dass die können mutig weg können. So, das möchte ich auch die wünschen, lieber Tauchierer, haben mutig Leben wieder. So, dass Isaac sagt, war nicht bei einem Hospital oder bei einem Krankenhaus, dass du nur Jesus kommst, das ist wenigstens. Dankeschön, dass du von dir hier dabei bist. Ich möchte dich Gott sehen, Menschen. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von dir dabei bist. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.